Zo, stelling. Oudere generaties creëren problemen die de jongere generaties moeten oplossen. Oudere generaties creëren problemen die de jongere generaties moeten oplossen. Eens of oneens? Eens. Het is de Oké. uitdaging van het leven. Gelukkig, het gaat zelf doen. Oké. Ik ben Wat het zeg ook jij? eens, maar ik wil wel ook een stelling eraan toevoegen. Jongere generaties creëren problemen die oudere generaties niet hadden voorspeld. Maar toevoeg eraan toe dat de jongere generaties binnen no time ook oudere generaties worden. Dus dan Het zie is je een dat cirkel die blijft gaan. Dus je creëert het niet, het zijn dingen die in die golfbeweging zitten. De oudere generatie van vandaag was de jongere van toen. En de jongere generatie van vandaag is de oudere van morgen. Het gaat razendsnel. Ja. En de problemen creëer je niet, je wordt ermee geconfronteerd en je probeert erop. Zo niet, dan gaan jullie het doen maar hoor. Laten jullie maar dit probleem op. We hebben het al 30 jaar geprobeerd, lukt niet, gaan jullie maar doen. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.